Een van mijn idolen, jaren geleden, was Pippi Langkous. En u vermoedt het al, Pippi Langkous komt terug in het theater. Ik heb de boeken verslonden, ik heb de films gezien, maar de theatervoorstelling een aantal jaren geleden, die brak alles. Ik ben zo blij dat er een nieuwe voorstelling van Pippi komt en ik vind het ontzettend leuk om dat aan u te mogen aanbieden. Het is voor de kinderen leuk, maar het is ook zelfs voor de mensen die vroeger van Pippi Langkous hielden een ware herinnering en terug in de tijd. Pippi in al haar vormen. En wat garant staat voor eenzelfde soort kwaliteit, dat is ook de regisseur die dit verhaal weer gaat regisseren. Het wordt genieten, het wordt lachen met Pippi en een stuk herkenning waar ook je kinderen van gaan genieten.